een leuke laarsjes. Wat een leuke laarsjes. Ja, ben je een zonnige bloemige tuin worden, ook zonnige bloemige laarzen. Ja, maar ik zie nog geen bloemen. Ja, een beetje, begin. Begin. Oké. Goedemorgen samen. Ja, toen zei ze net zo leuk van, jongens. Ja, goedemorgen, ja. Ja. Want we vonden het al verdacht rustig in Ittervoort op straat. Ja, de meesten zijn toch gelukkig weer allemaal aan het werk. Oh, Dus dat is wel fijn. en wat ziet je van elkaar? Moeder en zoon. Kloor met school, jong. Ja, een soort van tussenjaar genomen eigenlijk, maar ik heb nu geen school meer. Nee. Oh, dus het is niet zo dat ze afgelopen jaar nog op school gezeten is? Ja, ik ben begonnen en halverwege ben ik gestopt, maar toen ben ik eigenlijk op zoek gegaan naar werk. Ben ik eigenlijk voor de bedoeling een half jaar gaan werken. Maar ja, door deze tijd is het toch niet gekomen. En ben ik hier bij Linders begonnen. Daar heb ik 6 weken kunnen werken of zo. Toen ben ik bij man bij het outlet begonnen en daar een week gewerkt en toen ging het outlet dicht. Dus ja, toen heb ik eigenlijk alleen maar toes gezeten. Mij het pap goed geholpen. Ja. Hij zal begonnen met pap met de oprit op moeten liggen. Kijk, dus het is wel een handige. Gelukkig wel, ja. Is niet lui aangelag. Nee. Nee, Moet is hem af en toe een beetje pushen, maar over het algemeen ja, hij heeft ook goed inzicht. Toch nog ergens goed voor. In tegenstelling tot wat er op zijn trui stiert. Zo van, daar komt niks van terecht. Is het zo duidelijk te lezen? Hey, maar aan welke... ja. Hey, welke studie wordt ze begonnen? Speco Communicatie in Tilburg. Dat is eigenlijk de journalistieke kant van de sport. Dus eigenlijk alles met sport gericht. En dan de journalistieke kant ervan. Maar dat wordt toch niet wat ik zocht. Dus dan zou ze dus eigenlijk een soort van sportverslaggever kunnen weren. Die wel kritische vragen durft te stellen aan sporters. Ja, zoiets wel, ja. Ah, zo. Ja. Oké, nou dan valt... Dus de wils dus niet in je Mart Smeets weren bijvoorbeeld? Nee. Nee, we doen toch de kanje op voor met sporten zelf. Hij zet zich nu ingeschreven voor de ALO, Hallo, ja. Academische Lichamelijke Opvoeding. Oh, en dat zou ze dan komend Dat gaat er Ja, nu dat aan ga ik beginnen. al doen, ja. Ja. Oké, dus dat is aangenomen. Ja. Ik heb laatst wie dat nu heet, een online gesprek gehad. Eigenlijk wordt er dan ook nog een fysieke toelating, maar dat is niet doorgegaan omdat door de corona mochten ze niet met zoveel man op een Ik snap kleedje, het. zeg maar. Wat is de belangrijkste toelatingseis voor de ALO dan? Doe ze een keer opdrukken. Nou ja, dat is volgens mij 6 verschillende dingen. Zo'n spelvorm, weerbaarheid en wat nog meer. Judo zo toch geloof ik bij, ja. Judo, Zwemmen, turnen, toch? Ja, Dat is wel en een conditie. pittige toelating, toch wel. Maar Ja, dat dat- zal nu in het jaar denk ik wel afgenomen worden. En wat wil ze ermee? Heeft ze daar al ideeën over? Met de opleiding. Ja? Ja, ik wil eigenlijk gewoon, ja, er werd opgeleid voor gymleraar, eigenlijk met lesbevoegdheid. Nu weet ik niet zeker of ik echt voor altijd dat wil blijven doen, maar ik ken eigenlijk alle kantjes nog op. Ja. Ja. Het is in ieder geval een basis. Ja. Hey, en mam op outlet? Ja, nu inmiddels 3 jaar. Ja. Even zonder namen te noemen, maar een eigen zaak. Nee. Nee, dat heer zei van. Ik heb Ja, die mam man in de winkel. Ja, zo zit er altijd in. En werd inderdaad gevraagd van mijn eigen zaak. Nee. Maar even zonder reclame te maken, wat voor zaak is het? Een heel fijne casual kleer hebben we. Oké. Eigenlijk alleen maar voor Lekker een heren oud en dames. gedeeltje, vind ik wel fijn. Een nieuw gedeeltje heb ik ook gewerkt. Maar ik zit in het oud gedeeltje in de dikke straat, zeg ik altijd. En het is goed vol. Nu gelukkig is het te handhaven, maar... Ja, want het was op een gegeven moment was het niet meer echt. Nee, dat weekend heeft er gewerkt en dat zit er ook van. Het was, kijk, de winkels hebben gelukkig een aantal personen in de winkel. Ja. Mogen ook niet meer. Maar op de straat merkt ze gewoon dat er toch een klein beetje wel... mensen soms toch wel regels in de laarzen lappen dat je denkt van oei. Maar daarom hebben ze dat laatst ook met dingen met de hemelvaart aangepast. Ja. Eerst wordt het 7000 man en nu 3000 of zo. En merk je wel dat het een soort van schrik heeft gehad of zo, dat mensen zich wel Dat is nogal een verschil, hè? vet, ja. Ja. Nee, maar het is ook het is goed te doen. En ik vind je ook de zuurste veel op straat dat ze een beetje kriebelig is weer. Van jongens, net een beetje op, maar nu is het toch wel lekker. Nou, ik ging over verschillen gesproken. Hè. Ik ging gisteren even de grens over van Limburg naar Duitsland. En dan zou ze binnen 50 meter zou ze in Duitsland de Lu op het terras zitten, terwijl aan de Nederlandse kant alles nog afgeschermd is met lint en zo. Merk ze dan ook verschillen bij
Duitsers op outlet vergeleken met Jawel. Nederlanders? Jawel. Maar Duitsers die, ja, de merk dat Duitsers het niet erg vinden of zo om een mondkapje te dragen. Ja. Dus daar zijn maar dan wel verplicht. Alleen hier nog niet, ja, in het openbaar vervoer dadelijk, maar met de Duitsers niet echt. Ja, ze merken wel dat ze afzonders horen dat het vanzelfsprekender is. En die Nederlanders die ook vaker dan moest aan de deur staan om kaartjes uit te delen dat mensen niet, ja, te veel mensen naar binnen komen. En dan vaker de mensen die AFB dat zijn wel meestal Nederlanders. Ja. Dus, Ja, de meesten hebben allemaal een mondkapje op. Maar is het dan niet zo dat ze, doordat ze dat mondkapje op hebben, dat ze ook dichter bij dich komen dan dat ze eigenlijk zo's willen? Nee. Ja, nu heb ik dat zelf niet echt of zo, maar... Kijk, ik ben eigenlijk een helpende immers in de winkel. En dat moet ik mezelf voor afschermen dat ik dat nu... Maar dan merk ik zo, de mensen die willen ook rustig kijken. Ik zal niet gewoon meer gaan vragen voor te helpen. Want ze hebben toch zoiets van... Ja, ze gaan er direct een beetje zwemmen door de winkel. Zo van, oké, ik wil toch een beetje plaats houden. Ja. Dus knappe mannen in de zaak, daar moesten ze nog vanaf blijven. Ja, dat is gewoon te doen. Kijk er maar niet aankomen. Ja, het is ook gemeen bij ons. Dus, Maar, hoe lang heeft zich dan toegezeten? 2 maanden. Hoe ben je die tijd doorgekomen? Ja. Groot huis, dus ik ga van alles toch nog gaat te klussen. Ja, En die boete veel, hè. We hebben toch samen veel kunnen doen. En achter de tuin hebben we niet opgeknapt, maar dat is wel intensiever in dingen nu te doen. Dat merk je eigenlijk ook, gewoon een deur opeens mensen die ze niet verwachten, ze gaan de tuin of zo aanpassen. Ja, nu horen wij dat er wel van plan, maar Ja. we worden niet echt... Zie je Ik het wel heb me veel niet vaker. verveeld. En we hebben een hondje, dus ik heb ook heel veel kunnen wandelen. Daar ben ik heel blij om geweest dat we die vrijheid hier in Nederland en wel hebben dat we kunnen wandelen. Het en hond er nog aan moeten wennen. Dat op een gegeven moment... Dat ik niet meer zoveel toes was, bedoel ze. Ja, dat ze weer ging werken, nog 2 maanden. Nou, het scheelt me de mensen is veel. Ja, nu is er toevallig uit huis werken, is wel nog zijn werk hier, maar ja, ik denk niet dat de hond het merkt, want er zijn toch genoeg mensen hier. Nee, maar ik hoorde ook weer dat ze dat met het hoesdier weer langzaam moest gaan afbouwen. Ja. Want die had nog niet zoveel gewandeld. De hond wist ook niet wat hem Ja, die overkwam. krijgt straks de slager als hij weer een school gaat en ik weer aan het werk ben. Hè. Dat zal dan wel. Hey, en de ALO, waar is dat? Eindhoven. Oké. Ik kies er dan iedere dag op en neer? Ja. Ja, de Speco in Tilburg ging ook de hele tijd op en neer, dus dat wordt 2,5 uur per dag. Dus dat is zelfs 2 uur heen en terug, dus dat is 4 uur op een dag. En was dat geen optie voor dich om in Tilburg op kamers te gaan? Ja, in eerste instantie word je niet eigenlijk, want ja, ik dacht van dat is misschien iets te snel of zo, omdat ik ook met een vriend van mij ging daarheen. Maar ja, we hebben het misschien achteraf dat het was wel mogelijk geweest, maar ja, nu dat je het niks vond, dan had je er ook met gezeten. Maar. En waarom vond ze het niks? Nou, van tevoren werd er echt gezegd van ja, dat is met sport bezig, is echt, ja, de woord ook met sport en het woord echt van de journalistieke kant is echt het nadenken en mensen willen entertainen of willen dat zie je echt naar die filmpje willen kijken of naar die bericht willen kijken. En dat vond je toch niet echt, ja, dan voor echt te Ik veel. was echt op zoek naar de journalistieke kant. Nee, juist niet. Juist niet? Nee. Oh. En Maar dan ga je de- een beetje verbloemd in dingen, in Oké. de open dag. Ja, en ik merkte wel dat ik wel iets met sport wil, maar dan wel echt bezig zijn met sport en ja, met voetbal ook, zo, met kinderen helpen of zo, met kinderen bezig zijn vond ik wel leuk, want ik heb ook naar de Pabo gekeken, maar dat leek me te, ja, omdat ze daar niet echt bezig is en veel op een stoel zit en echt zo aan de klas kinderen aan het helpen is. Dan leek me daarom ALO leuk, omdat ze echt met sport bezig is. Ja. Wat voor sporten doe je zelf? Voetbal hier in de Ritter bij Veritas. En zo, ja, soms rennen, maar eigenlijk meer voetballen. Ja. In het Iers? Nee, dan Arno. De A nog? Ja. Wie al bissen? 18. 18. Oké. Ja, binnenkort krijgen we te weer of wat er gaat gebeuren met de teams. Of dat er van het B overkomen naar OS her. Of dat er sommigen van OS doorgaan naar de selectie. Maar dat is nog niet 100% zeker. Ja. Raar hè? Ja. Dat ook het eerste elftal, want trainen die nog op dit moment? Ja, nu alweer voor mij. Wij hebben zaterdag een soort afsluitingstraining gehad. Dus Met de A? Met de A, ja, Ja. met alle spelers. En ja, dat wordt ook weer de laatste. Maar ze willen wel in de zomer, als het weer gaat, als het weer mogen eigenlijk, willen ze weer langzaamaan gaan beginnen. Maar nee, ik heb wel gehoord dat voor mij de selectie wel begon. Ja. Die zien nu soms dinsdag en donderdag of alleen donderdag of zo aan het trainen. Oké. Dus de trainer van Veritas 1,
zit niet ook werkeloos toe. Maar denk ik niet. Hey, en die trainingen van dicht dan, hè? Wat is het, maandagavond? Meestal dinsdag en donderdag. Dinsdag en donderdag. Dus toch 2 keer. Ja. En wat doet je dan? Veel afronden op goal? Want het is ook, want het staat bij ons op de hesjes, 1,5 meter afstand. Zo, ja. Nou, we hebben eigenlijk zaterdag gewoon eigenlijk echt weer in 2 maanden, 3 maanden weer dat we een keer hebben getraind. Maar eigenlijk wordt dit wel weer de laatste keer. Maar we zaterdag hebben eigenlijk alleen maar gepaard op afstand en liggen rondje. En ja, niet echt een partie voor, maar een soort voetvolley. Zo. Dat is wel, ja, het is toch zo te merken wel dat de jongens het niet echt erg vinden of zo. Als ze maar dichtbij komen of zo, dat het hun niet echt interesseert, maar dat het wel echt is van dat we ons aan de regels moeten houden en dat we wel daardoor die oefeningen moeten doen in plaats van partijvorm of zoiets. En welk gevoel overheerst bij dich dan als je gaat trainen? Blij dat ze toch weer met die jongen bijeen is? Of frustratie dat ze niet gewoon lekker een partijtje kunnen doen? Nou, ik ga meer, dat was het eerste zeg, dat ze weer mogen gaan voetballen. Ja, partijtje ja, is altijd wel leuker, dat is wel het leefste. Maar het voetballen zelf lijkt me wel leuker. Ja. Daar heb ik wel meer zin in. Ja. Ja. En voetbalhumor is er ook op 1,5 meter afstand, denk ik. Hè? Zeker. Daarom. Hey, duidt dit nou gratis of krijg je een heitje voor zijn karweitje? Heetje voor karweitje zit er wel in. Ja? Ja, meer is een heetje, jawel. Maar ik kan goed zien woordje doen, hè? Jawel. Daarom ben ik ook blij dat er nu ook, ja, het is een doener, hè. En zichzelf verkopen, dat heeft er eigenlijk nooit gehad. Net door dat reporter het niet leuk vond. Dus ik denk straks ook als hij echt met kinderen bezig is. Want dat heeft al een paar jaar met de voetbalwijk in de ritten. En zijn ze de ganse week leiding. En met KVW er een paar keer met gedaan. Dus merk toch dat hij altijd het zorgelijke in zich had. Ja. Hij zal een teampje van F'jes of zo. Ja, dat is me vorig jaar wel gevraagd. Maar toen zat ik nog met zo aan wat drukker. En ik ga zelf nog 2 keer trainen en een keer voetballen. Ik doe wel steeds maar op zaterdagmorgen doe ik meestal onder 13 of onder 15 doe ik fluiten. Maar het is me wel gevraagd om de onder 10 te trainen. Maar toen heb ik gezegd van dat ik het soms als man tekort daar wel wil doen. Heb ik ook wel een paar keer gedaan, maar niet echt dat ik een team heb of zo. Misschien volgend jaar. Al dus de nietsnut. Spannend gooien, hè? Jawel. Ja, zeker.